Boys en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar oh ja, leuke filmpjes voor je. Want... het is nou... Tomketiet. Ja. De post brengt dus Joet een kaart van Jan en Joe. Het liep het Romke en mij ook wel mooi om postborden te watchen. Maar ja, dan mag je wel wat haar om langs te brengen vanzelfs. Tomke mandje altijd blier. Tomke meiding krulint hier. Meiding hoentje sabretaal. Harkje gauw naar dit verhaal. Tomke is postbode. Er rent een man met een karke over het paad. Hij gaat naar de brievenbus. In het karke liggen pakjes en brieven en kranten en mooie kaarten. Ah, daar komt de post. Zo heb ik wat voor u in zijn kar, hè? Misschien krijgen we wel een kaart van Jan en Joe. Ja, Janne Joe is op vakantie met haar huid en hem. En ze zou daar een kaart sturen. De postbode helpt wat uit zijn karre. Klepper de klep tot de brievenbus. Dank u wel, post. Mag ik de post uit de brievenbus helpen, Cornelia? Goed. Tomke doet de klep van de brievenbus omheen. Ja, hij vielt wat. Oh, jammer om mij, Tomke. Dat is een krant over boeken. Oh, shit, gauw, Tomke. Zitten er meer in de brievenbus? Een kaart, Cornelia. Sjoe, een kaart met een grote visk erop. Komt die van Jan en Joe? Even de bril opzetten. Ja, de kaart is van Cornelia, Tomke. Even mij. Ja, ik van die, Romke. Stil, dan zal ik voorlezen wat erop staat. Beste Cornelia en Tomke en Romke. Het is hier heel mooi. Wij gaan naar de Dolfinenwest. Groetnis van Jan en Joe. Maar ik de kaart haar, Cornelia? Ik ben gek op dolfien. Ik vind de kaart ook heel mooi, hè? Oh, weet je wat? Ik zet de kaart op de kast. Dan kan we al een jaar naar de Dolfientje. Cornelia zet de kaart op een kast en Tomke en Romke gaan naar boeten. Tomke zit op zijn trekker met de karre erachter. Ik ben de postbode. Ik breng de post in de brievenbus. Waar is die post dan, Tomke? Die kar is leeg. Dan is geen echte post. Romke had gelijk. Een postbode zonder pakjes en brieven en kaarten is geen echte postbode. Maar hoe komt Tomke nou om post in zijn karre? Ik weet dat, Tomke. Wij zieken je post in een hoes. En die doen we in een karre. En dan is nou een echte postbode. Ja. Tomke zet zijn trekker del. Heel stil sloepen ze de hoes in. Cornelia leest in haar boekenkranten. Psst. Romke. Mijn kleurboek. Ken ik wel in de karre. Ja. En het telefoonboek van Cornelia is echt post. En mijn trekkerboek. En die printenboek van de beren. En het boek van de Ain. En mijn lekkere bonken. Romke, een bonken is geen post, dat is eten. Na een skofke riet Tomke met de post door de straten. Ik ben de postbode. Ik breng de post in de brievenbus. En ik help de postbode. Tomke, daar is een brievenbus. Zal ik er weer in dan? Ja, dat is goed. Post, Romke. Hup, daar giet het kleurboek bij boervrouw Klaske in de brievenbus. Ploep, daar valt het trekkerboekje bij Bakker Bouma in de bus. En het berenboekje bij juffrouw Matsje. Wow, wat een wurg, Romke. Postbode Tomke is wurg. Weer was klaar met de post? Nee, er lijkt nog meer post in de karre. Zullen wij het telefoonboek hier in de bus doen? Ja, dat is goed. Tomke neemt het zwieren telefoonboek uit de karre.
Hij truwt en truwt. Hij stint en stint. Het won het. Het boek in de grut, Romke. Dat mag me helpen. Het is er pas net in de brievenbus. Romke en Tomke truwen ze het als ze kennen. Het telefoonboek schoot een eindje de brievenbus in. De auto van politie Spieker draait de straat in. Romke en Tomke gaan neer in de gaten. Wat zie ik daar? Wat moet dat bij die brievenbus? Daar moet ik meer van weten. Politie Spieker zet de auto stil en stapt uit. Wat zal dat, Jere? Waarom verniel je hem die brievenbus? Politie, ik nooi het uit. Ik heb sprake van. Je blauwe. Vertel op. Hoe kom je hem onder dat telefoonboek? Toch net stellen, wel? Nee, echt net, meneer de politie. Ik ben de postbode. Ik doe de post in de bus en Romke helpt me. Dat zal wel. Ben je net een beetje te liets van postbode? Romke en Tomke sjobben benauwd naar politie Spieker. Hip, hop, daar komt Cornelia aan. Tomke, Romke, hoe kom je hier? Ga je mijn telefoonboek, ik ken het nergens vinden. En ze krijgt luid nog bij de telefoon. En nou is het voetzie. Ik denk dat ik het wel weet. Is dit soms die telefoonboek, Cornelia? Politie Spieker, wat toch joh, mijn telefoonboek? Oh, dat is zo'n Romke en Tomke hier ter brievenbus dan. Ik en Romke wie een postbode, Cornelia. En het telefoonboek wie de post. Wat zal ik met deze 2 dagen niet dwang, Cornelia? Zal ik de postboders maar weer mijn huis nemen, politie Spieker? Dat lijkt het mij een goed plan, Cornelia. Cornelia doet het telefoonboek in de boekenbuk. En het kleurboek, het trekkerboek en het berenboek, dat hel je ze ek gauw weer om. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Ja. Het elastiekje. Het elastiekje is een dingetje, net volle grut als een rinkje. Rekst het uit, loekst erom, wordt het grutter heel gewonnen. Ja. Omdat Paken zijn voet verstoken had, brengen Pier en Marieke hem een lekkere taart. Dan begint Paken weer in van zijn sterke verhalen te vertellen over een fox en een gemene wolf die... Nee! Oh. Auw. Oh, Romke. Pier en Marieke's jongezoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boten door. Weer krijgt leek als een oor. Maar toch had ze me gemaakt. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Paken en de wolf leren een leske. Marieke haar Paken had de voet kniest. Hij wie in een valkoele val die Pier en Marieke groeven hielden voor haar een hut op een polen. Paken zou even bij de hut zijn, maar hij wie hielendal vergeten dat de bende zijn gevalen God maken hien. Dat wie een beetje dom van Paken en nou zit er maar zijn zere voet rucht uit op een bank. Pier en Marieke brengen hem als eerst een lekkere zelfsbakte cake. Leer van je, jongens. Hij roekt zo lekker. Snij je maar in stukjes, dan nemen we er al een keer wat van. Oké. Had Paken nog pijn, hè? Oh, valt wat daar. Eerst wel, maar het is larig bekam, gelukkig. Ja, wat weer dat dom van mij net. Ik hier het witte kennen vanzelf, maar je hem hier dat God ik zo goed bestoppen. Ik hier er geen erg in. En in een der like. Een echte valkoele dus. Dank u. Een lekker stukje cake. Ja, ik
ken net oorzezen dat weer een knap stukje werk van hem. Nou weten we vanzelfs nog net wat de echte vijand is. Maar ik heb mijn les geleerd. Wat bedoelt Paken? Nou, ik heb geleerd dat het eerst goed nadenken moest en net domdriest samen oorlog aangaan moest. Kijk, dat is de wolf uit dat verhaal. Wat voor verhaal? De wolf leert een lesje. Of ken je dat verhaal net? Nee, Paken. Vertel. Ho, net zo hastig. Ik ben geen automaat. Neem eerst maar zo'n lekker stukje cake. Ga je hem wel tijd voor een verhaal? Ja, wil je? Wil je? Ja, ik wil. Ja, ik ken ook dags oors neer als wat zitten. Vooruit dan maar weer. Yes! Ik zei al, het gaat over een wolf, maar net alleen over hem. Het gaat ook over de fox, met zijn rare streken. Leuk. Nou, dat valt nog te besjen. Tja, de fox en de wolf binnen allebei de grote dogenieten. Ze nemen graag in te fitter. En soms willen ze al koor, ik wel eens narrien. Nou weet ze, op een dag zitten fox en wolf te praten over het libben. Fox zei... Van alle beesten is de meeske uw grootste vijand. Daar was het goed voor oppassen. Wolf weer wat een opschepper. Hij zei... Oppassen? Ik hoef nergens voor op te passen. Ik ben voor de duivel nog net benauwd. En de meeske? Wat zou die? Ik ga nog nooit een meeske zien, maar ik doe de sabbel op haar te gaan. Oké. Dat wil ik dan wel eens zien. zei de fox. Kom maar mooi. Dan zie ik je weer hierin op. Ik weet ze wel te vinden. Ik denk dat een meeske banger is van een wolf, als andersom. Nou, net alle meesken. Wacht ze maar aan. In de buurt van een dorp gaan de wolf en de fox in de onderwal liggen. Het wordt net lang, of er kwam al een aan. Het wie een oud soldaat met een houten skonk. Wordt de vluggroender net meer. Is dat een meeske? Fluisterde de wolf. Nee, dat had Ian best. Die matten we net aan. zei de fox. Oh, Een skoftje letter kwam er een jonkje aan. De squalt was op een reg. Nou, is dat dan een meeske? Zal ik hem maar pakken? zei de wolf. Nee. Net dwan. Dat is er ik net in. Dat mat er nog in worden. zei de fox. Der hier roos een lekker hapje aan. oh, Pier toe. Weer een skoftletter kwam er een jager onderin. Een geweer over het schouder en een sabel onder een riem. Ja, dat is een meeske. Een echte Ian. Nou, drinnen. Fluisterde de fox. De wolf skeert aan de onderwal uit en roen rjocht op een jager ta. Maar al gauw kwam er jankend weer om met de stut tussen de poorten. Hij hier van de jager een skot hagel in de kop kregen en een paar sabel houden over de reg. Hoe is het gaan? Vind je het leuk om de meeske kennen te leren? Vreegde de fox. Leuk. Een kiemel. Eerst kreeg er een ding en dat steek een rjocht uit naar mijn tak. En daar blezen we mij in het gezicht. Ik kan niet wel vertellen dat jok het net. Ik ben verlegen, sasseer nog mij de kop. Toen squad er een rib uit het lief en daar had hij mij met slijn al de raast. Je reg moet wel boent en blauw wezen. Nou, dat hast du goed die les geleerd. Du wist nou wat een meeske is. zei de fox. Oh, een beetje eigen schuld, dikke bult. Maar daar leert nog het meeste van. Zo gaat het met mij ook. Ik zit je nou met een zere skonk. Maar ik zocht er nou wel 2 keer uit. Met die rare fratsen van Jemme. Rare fratsen? Hoi! Ja. De kamer.
Wat staat er in mijn kamer? Een bed, een kast, een stoel, blokken, knuffels, auto's en nog een heleboel. Ja. Wat stiet er in mijn kamer? Een bed, een kast, een stoel. Wat stiet er in mijn kamer? Een bed, een kast, een stoel. Blokken, knuffels, auto's. Wat stiet er in mijn kamer? Blokken, knuffels, auto's en nog een heleboel. Wat stiet er in mijn kamer? Een bed, een kast, een stoel. Wat stiet er in mijn kamer? Een bed, een kast, een stoel. Blokken, knuffels, auto's. Wat stiet er in mijn kamer? Blokken, knuffels, auto's en nog een heleboel. Blokken, knuffels, auto's en nog een heleboel. Oh, denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nou, hè.